mogen aan die kant en aan die kant, liefst zo dicht mogelijk tegen die kant aan. Mijn naam is Jet Wijgants. Ik ben van de organisatie ProDemos. ProDemos is een organisatie die zit in Den Haag. Wij heten officieel Huis voor Democratie en Rechtsstaat. En dat wil zeggen dat wij allerlei activiteiten organiseren op het gebied van politiek en recht. Om te zorgen dat mensen weten hoe dat allemaal werkt en hoe ze zelf betrokken kunnen zijn bij hun eigen leefomgeving en de verbetering van hun eigen samenleving. Ik ga jullie zometeen een aantal stellingen laten zien. En aan jullie de vraag, is dat waar of is dat niet waar? Als je nou zegt van, volgens mij is dat waar, dan loop je hierheen. Als je zegt van, nou, volgens mij klopt dat helemaal niet. Volgens mij is dat niet waar. Dan ga je bij het rode papiertje staan. De eerste stelling. Een gemeenteraad verkoopt paspoorten. Gaan jullie oversteken of blijven jullie met z'n allen hier staan? Maak je keus. En hier zitten 2 gemeenteraadsleden. Verkopen jullie paspoorten? De gemeenteraad verkoopt geen paspoorten. De gemeente verkoopt de paspoorten. De gemeente verkoopt paspoorten. De volgende. De gemeente zorgt ervoor dat het vuilnis opgehaald wordt. Oké, iedereen steekt over. Oké. Maar bij mij in Ermelo, waar ik woon, ja, daar staat er op zo'n wagen staat er Düsseldorp. Het staat helemaal niet op gemeente Sluis. Wat staat er hier bij jullie op de vuilniswagens? Ik weet het niet. Weet iemand dat? Wat staat er hier op de vuilniswagens? Vuilnis. Ze hoeven niet zelf die wagentjes te hebben. Maar ze kunnen het dus aan anderen vragen. Maar ze moeten er wel voor zorgen dat het gebeurt. Elke gemeente in Nederland moet daarvoor zorgen. De burger betaalt ervoor. Ja. Ja, als burgers moeten jullie er wel voor betalen. Dat dan weer wel. Maar ja, ze zijn wel verplicht om dat te regelen, hoor. Ja, jullie hebben het goed. Welke vraag heb jij? Hoe gaan jullie om met de economische crisis? Ik denk zelf dat het vanzelf weer goed gaat. De hele geschiedenis door gaat de economie naar boven, naar beneden en het komt wel weer. Tegen dat jullie de arbeidsmarkt ontmoeten, is er weer overal plek voor jullie. Hoe is je naam? Rowena. En wat vond je van deze dag? Ik vond het wel leerzaam, ik heb er veel van geleerd. Ook veel dingen die ik nog niet wist. En welke vraag wilde je stellen? Wat het grootste probleem was van de gemeente Sluis. Oh ja, daar heb je uitgebreid antwoord op gekregen. Ja, dat wel. Ik heb alles te horen gekregen. Op dit moment het grootste probleem, de afbraak van onze mooie kust. Alles wordt volgebouwd, katzand, allemaal nieuwbouw, hoogbouw, zelfs België. Nou heeft plan om Breskes 460 appartementen te bouwen. Ik bedoel, dat blijft er hoog van onze mooie kust straks. Kijk, ik zie dat niet, wat hij noemt vind ik geen probleem. Dat is een luxe probleem zou je het kunnen noemen. Het feit dat maar wat vindt u dan wel het probleem? Wat ik wel een probleem vind is dat we als gemeente steeds minder geld krijgen van het Rijk en dat we steeds meer dingen moeten doen. Met hetzelfde aantal mensen, met hetzelfde portemonneetje en we komen eigenlijk een beetje geld tekort op een gegeven moment. Nou ja, het grootste probleem is een kleine aanvulling, maar we denken bijna allemaal hetzelfde, de grove lijnen. Er komt inderdaad minder geld en ik kan het maar 1 keer uitgeven. Maar wat mij het meest frustreert is dat er uiteindelijk alle jeugd van West-Vlaanderen wegtrekt. En dat heeft de reden natuurlijk, werkgelegenheid. En wat je wel ziet, dat is dan de technische beroepen. Uiteindelijk heel weinig jongens en meisjes kiezen. Ze willen allemaal hoger opgeleide en dat is dan het risico dat we daar geen werk voor hebben. En mijn collega Everzijk die zegt wel van ja, al die appartementen en de kust volbouwen, ja, maar dat genereert wel een werk aan mensen die eventueel een technische opleiding gedaan hebben. Dan praat ik over bouw, schoonmaak en et cetera. Dus daar is dan wel een mogelijkheid. Ik denk dat ik dan gewoon een keertje er naartoe ga om te zeggen van wat het probleem is. Ook dat de jongeren niet zo heel veel kunnen chillen en zo buiten. Dus. Ja, in Oostburg is er niet zoveel, hè? Nee.
Ook als het regent en je wilt s'avonds buiten zitten, ja, dan is het logisch eigenlijk dat iedereen onder het gemeentehuis gaat zitten. En ik snap dat het voor die mensen vervelend is, maar dat is eigenlijk gewoon de enige droge plek dan als het regent. Dus. Moet er iets meer in de time-out georganiseerd worden misschien? Ja, ook. Misschien wel dat het s'avonds ook open is tot een bepaalde tijd, al is maar tot 9 uur en zo. Als je maar even droog is als het regent, zeg maar. Oké, dankjewel voor de uitleg. Alsjeblieft.